de Democratische Partij bij uitstek. Maar nadat Rob Jetten afhaakte, leek het even of Sigrid Kaag de enige kandidaat zou zijn. Maar een andere aspirant partijleider diende zich toch nog aan. Ton Visser. Ja, mevrouw Kaag, u moet het opnemen tegen Ton Visser. De eerste afspraken staan al voor een debat. Jullie noemen het geloof ik anders bij D66. Bijeenkomst. Ja. Met de partij natuurlijk. Ja, absoluut. We gaan even kijken naar uw tegenstrever. Ton Visser wil ook lijsttrekker worden van D66. Ik ben een D66, maar niet helemaal een typische D66. Beroep? Jee, taxichauffeur, schrijver, verhalenverteller, docent. En nu dus kandidaat partijleider voor D66. Ik las dat de enige met plannen tot nu toe de Brabantse Ton Visser is. Ja, ik geloof ik nu vanuit China de kandidatuur aan het opstarten is. En daar is geeft hij les. Ik heb een droom. Een droom voor ons. Voor D66, voor Nederland, voor Europa, voor de hele wereld eigenlijk. Een onbevangen kijk op een eerlijke revue. Mrs. Kaag, she is extra calibrated. She's 9.5. And I will be 4, mediocre at best. Yet I continue my candidacy. I'm continuing my running because I think I have a story to tell that only me can tell. Ja, dit zou misschien een strategie kunnen zijn dat je tegenstrever een 9,5 geeft en jezelf een 4. Het is heel genereus. Het is heel, heel genereus. Met alle respect voor Ton Visser, had u niet liever een tegenstrever van meer bekendheid en gewicht gehad? Nou, die fase is voorbij. Het is niet een soort als-dan scenario. Ik vind het. Hij heeft dit overigens vaker gedaan dan ik. Ik ben de nieuwkomer hier. Ton heeft zich eerder gekandideerd, ook tegen Alexander Pechtold. Dus hij heeft ervaring. Hij heeft ervaring. Met verliezen. Nou, niet per se, maar goed. Ja, James doet mee. En ik vind het hartstikke goed dat hij het heeft gedaan. Dat hij ook dat doorgaat. We zien elkaar morgenavond met een soort Zoom-verbinding. Hij is in China en met een tijdverschil. Ik bedoel, ik heb er ook daar ook nog bewondering voor, want volgens mij is het dan 4 uur 's ochtends bij. Dus dat is ook weer in uw voordeel. Nou ja, ik had het zo niet gepland zelf, maar goed, ik ben niet voor de planning hier. We hebben een mooi gesprek en hij heeft me ook een hele mooie brief geschreven over wat hij verwacht van de gesprekken. Ik heb hem zelf gesteund in zijn kandidatuur. Had ik ook bij anderen gedaan. Wij gaan ervoor. Er zijn 3 rondes en dan kunnen de leden vanaf 20 augustus tot 2 september stemmen. Maar het is een bijzonder mens en een geëngageerd lid van D66. Ja, ja. Ik denk dat u een goede kans maakt, desalniettemin. Ja, durf je het aan, de voorspelling? Durf je het aan? Ja, ik maar je weet het nooit. Het is al de goden verzoeken, hoor. Ja, dat is. Ik het even afkloppen? Ja. We zijn het misschien aan het jinxen voor u. Goed. Laten we het hebben over de politiek en wat er de afgelopen weken allemaal is gebeurd. Want het was weer een bewogen week. Precies. De stemming bijvoorbeeld. Hè. Daar is heel veel over te doen geweest. Er zou een loonsverhoging komen. En toen werd het een soort, eerlijk gezegd, merkwaardig spelletje in de Kamer. Mensen die wegliepen om een stemming te vermijden. Hoe kijkt u daarnaar? U bent relatief nieuw in de binnenlandse problemen van dit land. Hoe kijkt u daar naar? Nou, ik denk inderdaad dat dit een beeld is wat gewoon niet goed is voor ons allemaal. En de fractievoorzitters hebben natuurlijk allemaal ook al gezegd van, nou, zo hadden we dat niet moeten doen. Misschien moeten we even uitleggen dat dit ging eigenlijk om de loonsverhoging van het zorgpersoneel. Een voorstel van inderdaad een motie die was ingediend en daarin stond inderdaad een loonsverhoging voor het zorgpersoneel. Nou, als D66 of kandidaat lijsttrekker vind ik sowieso dat we allemaal weer heel goed moeten kijken naar de publieke sector en hoe we dat kunnen waarderen. En dat is meer dan applaus. Maar dat is in de toekomst. Dat is ook natuurlijk voor de campagnes. Maar dit was het moment dat het concreet werd. Iedereen zegt klappen voor de zorg. Iedereen zegt, we gaan ze misschien eens wat beter betalen. Nu ligt die motie daar en dan wordt het afgedaan met politieke spelletjes. Ook door D66. Er zijn 2 dingen. Ik denk dat het belangrijk is dat inderdaad alle fractievoorzitters hebben gezegd, zo niet meer. Maar een motie indienen waarin geen budgettaire ruimte bij zit, dus een motie indienen waarvan je dan zegt, nou, kabinet, zoek het verder maar uit, dat is ook een hele lastige. Dat is, maar dan zeg je misschien dat makkelijk toch scoren. Niet met dit soort spelletjes? Nee, nou ja, want dat ze liepen is ook allemaal de weg. Hè? Ze liepen de Kamer uit. Ze liepen de Kamer uit, nou, zoals ik al zei. Maar ik ben hier verder niet om het parlement te recenseren. Die recenseren meestal het kabinet. Maar u zit in D66. Ze hebben zelf. Ik zit er in 2 rollen, inderdaad. Kandidaat lijsttrekker en als minister. Vanuit het kabinet hebben we al duidelijk gezegd van, nou, ze hebben al duidelijk gemaakt dat ze het zo niet meer doen. Dat is goed. De belangrijke vraag natuurlijk, willen we meer doen voor mensen in belangrijke taken in de publieke sector, is inderdaad een
Heel belangrijk thema. Je moet er wel natuurlijk naar kijken. Terugkomend naar Marieke en de economie. Kunnen we ons dit veroorloven? Wat betekent het? Want bijvoorbeeld de premie die werd betaald aan het zorgpersoneel... Die is nog niet uitgekeerd. Die alleen al, precies, is 800 miljoen. Dus je moet wel kijken... Hoe kunnen we dat doen en geen valse beloftes maken... die daarna niet worden nagekomen? Er is geen gratis geld, ja. Zeker niet in deze hele moeilijke tijden. Niet zo gehaast zoiets doorvoeren, zou ik zeggen. Laten we even naar een ander punt gaan, wat hier absoluut mee te maken heeft. Het coronadossier en uw tegenstander Hugo de Jonge. Die heeft op het moment wel moeilijk. Er was discussie over de quarantaineplicht die hij wil invoeren... waar heel veel weerstand op kwam. De communicatie met de GGD ligt onder een vergrootglas. Hij had de waarschuwing van de GGD over het hoofd gezien. Maar u gaat met hem de verkiezingsstrijd aan. Dat klinkt bijna als een makkie. Nee, we zijn collega's op dit moment in het kabinet. Ik denk, dit zijn echt momenten. In de coronacrisis, er middenin, de gezondheidscrisis, de economische crisis. We moeten dit allemaal met z'n allen echt samen doen. Maar het is ook verkiezingstijd. Ja, nou, we zijn nog niet. Verkiezingstijd is later. Maar op dit moment, Hugo en andere collega's werken echt keihard aan dit dossier. Dat niet altijd alles meteen loopt zoals je het voor je ziet of plant en de voorstellen. Dat hoort ook bij deze fase. Ik denk dat het goed is dat er vanuit de Kamer natuurlijk een aantal hele belangrijke vragen zijn gesteld. Hugo gaat weer terug, komt over een paar weken terug met een aanpassing van zijn voorstel. En in de tussentijd zijn we natuurlijk met z'n allen verantwoordelijk voor... om ervoor te zorgen dat iedereen zich ook houdt aan de coronaspelregels... om ervoor te zorgen dat we niet in het tweede... Maar u bent dus voor de quarantaineplicht? Dat heb ik niet gezegd. Wij, D66 natuurlijk, hecht heel erg aan hoe we kijken... hoe het wordt uitgevoerd, hoe we de GGD kunnen ondersteunen... dat er meer capaciteit is, dat echt de mensen die dat testen echt beschikbaar zijn. Mm. En natuurlijk moet je ook kijken naar diegenen die zich echt moedwillig niet willen houden... terwijl ze weten dat ze corona besmet zijn... aan de quarantaine, dan moet daar ook bij de uitvoering en de naleving... moet er ook capaciteit binnen de wettelijke kaders voor zijn. Ik ben voor het brede spectrum en dat is ook echt wat Hugo heeft aangegeven. Dus Ali, jij bent echt over Hugo, want die Hugo de Jonge lag ineens best wel onder vuur deze week. Maar jij bent een echt fan, want jij hebt hem ook ondersteund in zijn... poging om lijsttrekker te worden, een filmpje gedeeld. Dat filmpje hebben we. Laten we even kijken. Leuk, gaan kijken. Ik wacht nou ook op. Ik ben Ali B. en voor mij is Hugo de Jonge de ideale lijsttrekker van het CDA. Omdat ik geloof dat politici deze tijd niet cynisch moeten zijn, heel wijs, moedig, beetje humor en zelfspot. En sterker nog, ik durf te zeggen dat als Hugo de Jonge het wordt, ik voor het eerst in mijn leven op het CDA ga stemmen. Ja. Ben je nog steeds fan? Ja, kijk, weet je, in die zin heb ik gewoon ervaring met Hugo. We hebben samen die bloemen uitgedeeld. Ja. Toen we strijden tegen eenzaamheid samen. Weet ik alles van politiek? Nee. Als je een politicus steunt, kun je het goed doen? Nee. Het maakt niet uit of ik jou steun of wie dan ook. De vrijheid van meningsuiting wordt ineens heel nauw... op het moment dat je je achter een politicus schaamt. Dat heb jij gemerkt, want jij kreeg meteen alles over je. Ja, maar het maakt dus niet uit. Het is met name Twitter. Het maakt niet uit wie je steunt. Alleen ik heb gewoon goede ervaringen met hem. Alleen, ja, ik vind het niet de tijd. Dus zou die dingen anders moeten hebben gedaan? Hij en vooral de mensen met wie hij dit doet? Waarschijnlijk wel, maar waarschijnlijk iedereen. Want niemand had een antwoord op de vraagstukken nu... En ik ben een amateur die dan iets moet vinden over een wereld waar ik geen verstand van heb. Mm-hmm. Maar je geeft wel advies uit, je geeft wel stemadvies. Nou, in die zin van als ik moet kiezen op dat moment wie dan lijsttrekker moest worden van het CDA en met wie heb ik de meeste ervaring op basis daarvan. Als ik heel eerlijk ben. Ik denk dat het ook bij jullie zo geldt. Nou, het is een filmpje voor nou, ja, nee, 60. Nee, in die zin, spannender. In die zin, volgens mij, als je dan zo verkiezingen hebt onder elkaar... dan is het goed voor de peilingen. En dan zijn jullie gewoon weer één partij. En dat is volgens mij bij CDA ook aan de hand. Alleen, ik heb gewoon een klein beetje moeite... met hoe simpel we alles maken. Ja. En ik zal weer een heleboel stront over me heen krijgen. Maar gelukkig ben ik inmiddels olifantenhuid... Ik vind dat
Hugo, die heeft ambtenaren onder zich, die heeft adviseurs onder zich. Mm-hmm. Dat is een hele organisatie. En dat wij alles zo simpel maken en het spelen op één man. Het hoort waarschijnlijk bij het politieke landschap. Het hoort waarschijnlijk bij het spel. Maar ik ben geboren en het is mijn leven. En ik kies ervoor om daar geen onderdeel aan... Dank je wel. Heel goed, Ali. Heel goed. We zitten in zo'n ongekende situatie, weer het woord ongekend. Ja. Iedereen werkt keihard. Doet zijn best. We Tuurlijk. Proberen eruit maar, te komen. Maar wij hebben ook een verantwoordelijkheid. Maar hier ligt wel een hele wezenlijke vraag op tafel. Ja. Namelijk hoe het kan dat het kabinet vorige week nog zei dat het testen en het onderzoek naar contacten op orde was. En een dag later blijkt dat ze het niet bij kunnen houden. Dit is de kern van het de manier om de economie weer aan de gang te krijgen en het land aan de gang. Loopt helemaal niet goed. Dus nee, maar die accountability, dus je wilt, er moeten mensen verantwoordelijk zijn. Er moeten mensen, dat ben ik eens, 100%. Maar het is volgens mij wel een tijd om te kijken wat er mis is gegaan, zodat je het vanaf nu beter kunt doen. Ja. En niet mensen te straffen en eindeloos, want we leven in zo'n strafcultuur. Volgens mij wordt Hugo de Jonge niet eindeloos gestraft. Moet je dat even na de corona doortrekken en dan kun je weer lekker... Ali, volgens mij wordt Hugo de Jonge niet eindeloos gestraft. Volgens mij worden er gewoon journalistieke vragen gesteld bij zijn beleid, wat onze taak ook is. Nee, maar je doet nu als ik tegen jou had. Ik heb het over... Nee, maar ik vind dat wij wel ook... Het is niet van, omdat het zo'n grote crisis is, moeten we maar een beetje dit doen. Je hebt ook een journalistieke verantwoordelijkheid om de juiste vragen te stellen. De vraag die ik aan haar stel, als mevrouw die verstand heeft en misschien een mening heeft hoe je uit de crisis komt, vind ik ook een journalistieke vraag die te weinig gesteld wordt. Dat is mijn mening over journalistiek. Het is mijn helder, alle kanten Ali. Op vragen. Maar als je maar constant een manier op blijft vragen die niet leidt naar perspectief, vind ik ook bij journalistiek horen. Dus het is duidelijk, Ali, dankjewel. Ik denk Ali, dat dankjewel. Meer over gaan horen over het perspectief. We gaan straks praten met Bjorn Nijenhuis en James Wessie over het toepassen van het trainingsschema van de topsporter